Het schijnt dat maar 11% van de studentenwoningen voldoet aan de wet en regelgeving die bestaat rondom het verhuren van een woning. Maar wanneer ben je nu eigenlijk een goede verhuurder? Allereerst is natuurlijk een groot kamertekort, maar daarnaast zie je dat daardoor ook verhuurders wel heel veel kunnen maken richting studenten. We hebben een navraag gedaan en inmiddels blijkt dat 60%, ruim 60% van de kamerverhuur te hoog is in prijs. En daarnaast dat minimaal 40% van de kamerverhuur eigenlijk de verhuurder al onderhoud had moeten plegen. Er is achterstallig onderhoud. Dus dat is een fors probleem. En je ziet, zolang de markt verstopt zit, kunnen verhuurders dat doen. En wat zijn de ergste gevallen die jullie zijn tegengekomen? Je ziet studenten echt opgepropt in kleine kamertjes voor torenhoge huren. Internationale studenten zijn daar een extra de dupe, want die weten nog minder goed de weg. Je komt van alles tegen, ongedierte, wat volop, wat niet bestreden wordt, ook al doen studenten hun best. Deuren die niet goed sluiten, ramen die, nou ja, enzovoort. Ik kan heel veel opnoemen. Je ziet nu eigenlijk dat slechte verhuurders heel veel kunnen maken. En je zou dan kunnen denken aan een keurmerk waarbij de goede verhuurders zich bundelen en zeggen van dit zijn de eisen waaraan wij voldoen. Wij zijn goed, dat is één. En twee, zou ik willen zorgen dat de rechtspositie van studenten steviger wordt en dat ze ook daarin makkelijker hun recht gaan halen. Stel, ik zit in zo'n situatie. Wat doe ik dan als student? Allereerst natuurlijk proberen in contact te komen met je huisbaas. Maar mocht dat nou iemand zijn met wie dat gewoon heel lastig verloopt, en dat komt voor, helaas. Dan kan je contact opnemen met de huurteams, die hebben we in Utrecht. En die ondersteunen studenten juist bij dit soort problemen. Om samen ook iets sterker te staan tegen een huisbaas die zich niet goed gedraagt. Wat wij nu willen is dat er veel meer bekendheid komt voor die huurteams. En waar vind ik die huurteams dan? Iedere student die in Utrecht komt wonen gaat zich inschrijven. Nou, wat is er makkelijker dan daar eventjes bij een student aan te geven mocht je problemen tegenkomen. Er zijn huurteams en we willen als stad niks anders dan dat onze studenten hier een mooie studententijd hebben. Hoe lang woon je hier al? Ik woon hier ongeveer een jaar. En hoe bevalt het om hier te wonen in Zuilen? In Zuilen heel goed, heel goed. Vooral in dit huis. Dit is een heel fijn huis. Hele lieve meiden, dan wat ouder. We wonen met z'n drieën hier. Hoe is jullie contact met de verhuurder? Heel goed. Ja, ze woont ook hier. Dus het is haar huis. Ze heeft het gekocht 5 jaar geleden ongeveer. En zij verhuurt het aan ons. Zij woont hier zelf, heeft de bovenverdieping met een eigen badkamer. Als hier iets kapot gaat in huis, hoe lossen jullie dat op? Gaat niet heel vaak iets kapot, maar als iets kapot gaat, is meestal gewoon een verantwoordelijkheid voor Jamie, zeg maar, de huiseigenaar. Bijvoorbeeld met vaatwasser, dan zijn de kosten ook voor haar en zo. En, ik heb tot nu toe nog niet echt iets kapot gemaakt, maar borg is nog bewaard gebleven. En als je het vergelijkt met andere studentenhuizen waar je wel eens op bezoek bent geweest, hoe vind je dat hier? Heel goed. Ja, de voorzieningen zijn hier heel goed. Ja, we hebben 2 badkamers en 2 wc's en een vaatwasser, een wasmachine en een droger. En heb je eigen badkamertje hier, de zink, zeg maar. Dus dat is allemaal heel luxe eigenlijk voor studentenhuis. Zeker als ik het vergelijk met andere huizen. Dan heb ik het goed gekregen, zeg maar. Ja. Goed contact met je huisbaas is sowieso wel belangrijk. En ik denk dat het voordeel ook is dat ze hier woont, of niet? Ja, zeker. Ja, ze heeft er direct last van als hier iets niet klopt, dan is het ook haar eigen huis waar dan iets niet klopt. Dus ze zal er dan meteen achteraan gaan en er ook meteen verantwoordelijkheid voor nemen en zo. Dus dat is heel prettig. Hoe zou een goede verhuurder eruit zien dan? Hoe hij eruit ziet, dat doet er niet zo toe. Maar vooral welk bedrag hij vraagt voor de kamers die hij verhuurt en of hij zijn zaak goed onderhoudt. Dat is niet alleen voor studenten belangrijk, maar ook voor de buurt. Want als jij naast een huis woont wat verkrot en waar ondertussen best wel winst op wordt gemaakt, dat is natuurlijk heel vervelend.